Oud-directeur heeft forse kritiek op nieuwe gevangenis. Het is donderdag 9 juli. Dit is Zeeland Nu. EBI zou helemaal niet nodig zijn. Vliegtuigen slopen in plaats van onderhouden. En ligt er nou een meer bij Rilland? Dag dames en heren. Oud-gevangenisdirecteur Frans Douw heeft forse kritiek op het besluit om een justitieel complex naar Vlissingen te halen. Volgens hem is het volstrekt onnodig en levert het Zeeland weinig op. De eerste vraag is of Nederland een dergelijk justitieel complex nodig heeft. Het antwoord daarop is nee. We hebben in Nederland in de afgelopen 10 jaar ongeveer de helft van de gevangenissen gesloten. Na de golf van gijzelingen in de 90e jaren hebben we een EBI in Vught gebouwd en veel ervaring opgedaan. Namelijk dat het soms nodig is om iemand in een dergelijk extreem regime op te sluiten. Echter, de ervaring leert dat dat meestal slechts tijdelijk hoeft en dat die behoefte heel beperkt is. De EBI in Vught is nog nooit geheel bezet geweest en staat grotendeels leeg. Nee, een justitieel complex is niet een landsbelang en ook niet van de Zeeuwse bevolking. Het is het belang van landelijke politici die iets rechts proberen te zetten. En lokale politici met grote ambities. En die enkele Zeeuw die zo gevaarlijk is dat hij daar niet berecht en gedetineerd kan worden, kan prima naar Vught of de bunker in Amsterdam. Laat Zeeland Zeeland blijven. En kabinet bedrijft politiek in het belang van de Zeeuwen zelf. Luister naar ze en creëer oplossingen samen met de Zeeuwen. Ja, en aangeschoven is verslaggever Mercy Kamermans. Dit zijn ferme woorden. Mercy, hoe serieus moeten we dat nou nemen? Nou, Frans Douw die is bijna 30 jaar gevangenisdirecteur geweest. Onder meer van de Bijlmer Baaiers en in Heer Hugo Waard. Hij kent het wereldje dus van binnen en van buiten. Hij is inmiddels gepensioneerd, maar nog wel heel actief in het justitiewereldje. Dus ja, we kunnen hem wel serieus nemen. Maar hij beweert dus dat er helemaal geen behoefte is aan nog zo'n extra beveiligde gevangenis. Maar wat staat daarover in het rapport van Wientjes? Nou, daar staat letterlijk: de behoefte aan extra beveiligde locaties en gevangenissen zal de komende tijd alleen maar groeien. De extra beveiligde inrichting in Vught raakt vol. Nou ja, daar denkt Douw dus anders over. Hij ziet wel het belang in van een beveiligde rechtbank bij een EBI. Maar hij zegt, doe dat gewoon in Vught. Daar zijn al heel veel faciliteiten. En ja, zoek niet zo'n uithoek als Zeeland. Ja, maar ja, als iedereen zo denkt over de uithoeken van Nederland, dan ontwikkelen die zich nooit. Nee, dat vind ik ook. Maar hij ziet wel wat anders zitten voor Zeeland. Bijvoorbeeld kleinschalige detentiehuizen, daar zit de toekomst in. En Reskilled, een Europees netwerk dat zich bezighoudt met hervormingen van het detentiesysteem, die ondersteunt dat. In de plannen van Wientjes lijkt het erop dat er opnieuw een vrij grote gevangenis gaat komen. Ik vind het een hele merkwaardige beslissing, omdat Vught zit niet vol. Zaanstad is net gebouwd, zit ook niet vol. En je wilt juist teruggaan naar een kleinere populatie in de gevangenissen. Dus de stap is gewoon heel merkwaardig. Wat zit er dan achter, denk je? Geen idee. Binnen de justitiële jeugdinrichtingen is er gezegd, oké, we willen gevangenissen sluiten en meer kleinschalige voorzieningen openen. Dan is het heel merkwaardig dat je een andere keuze maakt op het gebied van volwassenen. Volgens mij past dat concept van kleinschalige detentiehuizen, dat past hier veel beter. Ja, 2 mensen uit het wereldje die het op z'n zachtst gezegd vreemd vinden dat er een EBI naar Vlissingen komt. Wat is de reactie daarop? Ik heb dat natuurlijk gevraagd aan het ministerie van Justitie en Veiligheid. Maar die zeggen, ja, wij gaan daar nu niet op reageren. We wachten eerst af wat de provincie Zeeland en de gemeente Vlissingen gaan doen. Die moeten daarover stemmen, over het hele compensatiepakket. En pas daarna komen wij eventueel nog met een reactie. Dankjewel, Mercy. Ja, en op dit moment wordt er over dat compensatiepakket gepraat door provinciale staten. Niet in het provinciehuis, maar in studio A58, omdat je daar makkelijker 1,5 meter afstand kunt houden. En Ariane Laforte die is daarbij. Ariane, er zit natuurlijk veel meer in dat pakket dan alleen die EBI. Ook een kennisinstituut, een snelle treinverbinding naar de Randstad, een huisartsenopleiding. Gaan ze daar nou punt voor punt over praten? Ja, er zitten 15 partijen in Provinciale Staten van Zeeland, dus dat zou veel te veel tijd kosten. Er ligt eigenlijk maar één vraag voor. Is dit compensatiepakket een goede compensatie voor een gemiste marinierskazerne met 1800 mariniers en 200 man ondersteunend personeel?
Ja, en is de verwachting dat de statenleden akkoord gaan met het pakket? Ja, coalitiepartijen, VVD, CDA, SGP en Partij van de Arbeid, ja, die gaan natuurlijk meestemmen met het voorstel wat door hun eigen gedeputeerden is uitonderhandeld. Ook enkele oppositiepartijen geven al aan akkoord te zijn. Het is een beetje een sfeer van, nou ja, het is kiezen of kabelen. Onderhandelaar Wientjes heeft het telkens gezegd, Zeeland, pak het moment nu. Na de zomer beginnen ze in Den Haag al aan de Tweede Kamerverkiezingen. En is de aandacht voor Zeeland weg, maar er zijn zorgen. Hè. Bijvoorbeeld dat Kennisinstituut voor water, voedsel en energie komen daarvoor wel studenten en werknemers naar Zeeland. Levert het pakket de beloofde 1000 banen ook echt op? En bijvoorbeeld het Zeeuwse bedrijfsleven moet gaan meebetalen aan dat pakket. Gaan ze dat ook daadwerkelijk doen? Daarover praten die 15 partijen vanavond hier in Studio A58. Maar morgen is de feitelijke stemming. Ja, dan gaan we het horen. Dankjewel, Arjane. En het is de laatste vergadering voor het zomerreces. Wat ook nog op de agenda staat, is het plan voor een steunfonds voor de cultuur. Die heeft zwaar te lijden gehad onder de coronacrisis en dus is er geld nodig. Maar waar gaat dat geld, waarschijnlijk zo'n 1,4 miljoen euro, naartoe? Hoe verdeel je dat? Eén sector waar de klappen vielen door de corona was die van de musea. De grotere musea kregen fikse financiële tegenvallers te verwerken. Wij denken dat we tot het eind van het jaar ongeveer 160.000 euro mislopen. En wij verwachten dat we tot het eind van het jaar 80.000 euro extra aan kosten zullen moeten maken. Er komt ineens niks meer binnen. En dat natuurlijk in de periode tot en met 1 juni dat we weer open mochten. Dat is een hard gelach. En dat loopt dus echt in de tonnen. Het voorstel voor een steunfonds dat gepresenteerd gaat worden aan provinciale staten moet verzachting bieden. Musea zoals het Watersnoodmuseum en het Bevrijdingsmuseum doen het met relatief weinig subsidie. Er is wel een reserve aangelegd als appeltje voor de dorst. Maar dat was natuurlijk altijd bedoeld dat we iets in omzet zouden zakken. Maar we hebben ons natuurlijk nooit gerealiseerd, we gaan terug naar 0. Dat geldt overigens voor menig bedrijf in Zeeland die in dezelfde schuitje zit. Maar niet voor het Zeeuws Museum. De vaste kosten zijn gedekt door de jaarlijkse subsidie. En door zuinig te leven is er geld om de crisis op te vangen. Ik vind het echt niet leuk dat wij onze reserves voor dit soort dingen moeten aanwenden. Aan de andere kant, dat is wel waar we ze voor hebben opgebouwd de afgelopen jaren. Dus lijkt het logisch dat de instellingen zonder grote jaarlijkse subsidies vooraan staan bij een eventuele uitkering van het fonds. Ik vind het niet makkelijk om te zeggen, maar ik vind wel dat zij voorrang moeten hebben. Ja. Nou, vind ik heel sympathiek. Ook wel een beetje logisch. Want dat past in wat ik net zei, rondom waar de nood het hoogst is, moet je misschien ook als eerste aan de bak. Wanneer de hele Zeeuwse culturele sector met hetzelfde begrip voor elkaar de verdeling van het steunfonds ingaat, zal dat het voor de provincie een stuk minder lastig maken. Er komt dit jaar toch definitief geen editie van muziekfestival Rieps in Grijpskerken. Het festival was vanwege de uitbraak van het coronavirus al uitgesteld, van mei naar september. Maar ook die datum blijkt nu te vroeg te komen. 1,5 meter afstand houden is geen optie voor een muziekfestival met duizenden bezoekers, laat de organisatie weten. Het zou dit jaar de eerste editie van Rieps zijn na de gewelddadige overval, waarbij €500.000 werd gestolen. De ZLTO is teleurgesteld dat het werkbezoek van minister Schouten van Landbouw aan Zeeland gisteren halverwege moest worden afgebroken vanwege boerenprotesten. Volgens de voorzitter levert praten meer op. Een lobby ziet er anders uit als een trekker voor de deur. Maar ik ben ervan overtuigd dat je met het woord voeren, dat je daar meer resultaat mee kunt bereiken. En dat hebben we ook laten zien. De voorman van de Land- en Tuinbouworganisatie heeft nog wel gesproken met de minister. Ze heeft me toegezegd dat er vast weer een nieuw moment komt. Maar goed, dat is dan op een andere keer wat zeker ook nog wel het geval zal zijn. Wij komen naar Zeeland. Het lijkt wel een meer bij Rilland. Als je over de snelweg rijdt zie je het precies liggen. Maar nee hoor, geen wateroverlast, geen kanovijver. Het is om stengelaaltjes te bestrijden. Beestjes van ongeveer 1 millimeter die de oogst aantasten. De akker wordt onder water gezet zodat ze verdrinken. We noemen dit ook wel inundatie. Dus door de inunderen doen we de bodem zuurstofloos maken. En doordat we het zuurstofloos maken, sterven de stengelaaltjes die sterven af.
De methode is milieuvriendelijk. Vroeger werden er chemicaliën gebruikt voor de bestrijding. De akker staat in totaal 3 maanden onder water. Dan kan er volgend seizoen weer een gewas opgroeien. Zonder stengelaaltjes. Werknemers van Airline Support Group uit Hulst werken over de hele wereld. Het bedrijf doet onderhoud aan vliegtuigen voor onder meer Transavia, TUI en Corendon. Maar nu de luchtvaart hard wordt getroffen door de coronacrisis, worden de werkzaamheden uitgebreid naar iets heel anders. Van de buitenkant zou je het niet zeggen, maar vanuit deze voormalige bakkerij in Hulst wordt het dagelijks onderhoud van vliegtuigen over de hele wereld aangestuurd. Normaal gezien dan. Want door de coronacrisis staan vliegtuigen wereldwijd aan de grond en is er even niet zoveel onderhoud te plegen. Het is heel erg rustig op dit moment. In een normale situatie zitten wij zo op een kleine 15 tot 20 plaatsen nu. Maar wel de laatste jaren heel erg groeiend en uitbreidend. Om de technisch geschoolde medewerkers toch aan het werk te houden, worden ze nu gedetacheerd bij andere bedrijven. Die staan te springen om dit personeel, zoals scheepswerven en fabrikanten. En er wordt ingezet op een nieuwe activiteit. Het slopen van vliegtuigen en het vervolgens verkopen van de onderdelen. Op korte termijn verwachten wij daar dat vliegtuigen aan het eind van hun leven komen en dat ze die vluchttijdig gaan scrappen. Wat de eerstvolgende stap van zo'n traject is, dat zo'n vliegtuig eigenlijk min of meer gerecycled wordt. De bruikbare onderdelen die erin zitten, die worden gewoon nog herbruikt, die worden eruit gehaald, gaan terug naar shops, krijgen revisies en worden terug verkocht. Het resultaat van die nieuwe strategie ligt hier in de vestiging in Alphen aan de Rijn, waar ze onlangs een bedrijf hebben overgenomen dat was gespecialiseerd in de verkoop van gebruikte vliegtuigonderdelen. Het is een flight control computer uit een Fokker 100. Een van de basiscomputers om het vliegtuig te laten vliegen. Ja. Is daar nog vraag naar? Er is heel veel vraag naar, vooral als je kijkt naar de Fokkers. Er zijn weinig leveranciers die onderdelen nog leveren. Wij zijn er eentje van. Wij halen ze uit sloopkisten. Dus, we doen ieder computer naar een shop sturen, daar worden ze gemodificeerd, nagekeken en gecertificeerd. En dan gaan ze goed. Nu zijn het nog voornamelijk Fokker-onderdelen die worden verkocht, maar de Airline Support Group hoopt daar zeer binnenkort ook onderdelen aan toe te voegen van andere type vliegtuigen. Een druilerige dag vandaag. 's Middags werd het wat droger, maar het zonnetje kwam er niet doorheen. Het werd 18 à 19 graden. Morgen draait de wind naar het noordwesten. Dat zorgt voor enkele buien, maar ook opklaringen. En pas vanaf zondag dan wordt het echt droog en zonnig. Omroep Zeeland wil graag weten of jij je aan de begroetingen volgens de coronaregels houdt. En of je wellicht een briljant idee hebt voor een begroeting van vrienden en kennissen in deze 1,5 meter samenleving. Vul de enquête in op omroepzeeland.nl. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu. Rest mij nog u een hele fijne avond te wensen.